Als het om groen in de gemeente gaat, komt Westland slecht uit de bus. Sterker nog, de gemeente behoort tot de minst groene gemeente van Nederland. Dat blijkt in ieder geval uit cijfers van de website waarstaatjegemeente.nl. Maar hoe ervaren de Westlanders dit zelf eigenlijk? Dat kan ik haast niet geloven. Kijk, om je heen moet je kijken. En nou, ik kom uit Poeldijk, ik zie daar prachtige mooie tuinen. En goed onderhouden, sommige. Het zijn alleen maar huizen en alles is bebouwd en moet veel meer groen komen. Veel meer ruimte ook. Ja, meer groen, nou is de gemeente daarmee bezig. Onder andere dit soort plantenbakken. Is dat de oplossing? Nou ja, zo zie ik het niet. Ik zie meer een beetje Drenthe, Gelderland, Brabant, dat soort dingen zeg maar. Ik vind het allemaal veel te vol en te druk worden. Het is wel heel erg groen. Je hebt veel parken en veel water en zo, dus dat is wel leuk. Dus wat jou betreft genoeg groen? Ja, eigenlijk wel. Ja, het kan altijd groener, maar ik vind het al best wel goed. Ja, mooi toch? Hartstikke mooi. Er is onderzoek gedaan. Het is de minst groene gemeente van Nederland. Minste? Oh, nou, dat zou je zeggen, want ik woon het. Ik vind wel een hoop groen hoor. Je ziet, als je verderop ook, die bomen, het staan vol. Wat u betreft geen klagen? Nee, alleen beter onderhouden worden. Ik rij regelmatig richting Overijssel en Ermelo en zo. Ja, daar is het wel groener. Dat wel, ja. Maar ik vind het niet tegenvallen. Nee, zeker niet. Ik kom uit Den Haag. In 1986. Nou, dan was dit voor mij een openbaring. Dus wat ik daar kwam wonen, liepen de koeien nog naast me. En dat is jammer genoeg niet meer. Nou zijn het huizen geworden. Maar ik vind het nog steeds mooi. Maar over het algemeen zie ik een tevreden iemand. Ja, zeker wel. Ik geniet van alles om me heen. Zeker.